Vogelvriend Best bestaat 60 jaar dit jaar. Voorzitter Ad van Loosdrecht. Je hebt wel flink uitgepakt dit jaar, hè? Jazeker. We hebben hier een theater. Ik heb ook de ruimte. We zitten 53 jaar hebben bij het Blauw Boerke gezeten. Daar was het wat krapper met de ruimte. Maar hier, hier kunnen we echt uitpakken. Dus dat hebben we ook laten zien. Nou. Hoeveel leden heeft de Vogelvriend? De Vogelvriend, dat varieert een beetje, maar we hebben meestal rond de 100 leden. Daar valt nooit weer af, maar er komen er weer bij en dus 100 leden, zo'n beetje. Die leden zijn jong en oud? Ja, alleen we het helaas wel miste. Ja, helaas, maar wel de vergrijzing is bij ons ook toegeslagen. Ja. Ja, dus de jongste leden kunnen we toch wel tellen, zijn eigenlijk allemaal boven de 50. Ja. Dat is gewoon omdat er voor de jongeren geen belangstelling meer is om vogels te kweken? Of? Er is wel belangstelling, maar vroeger dan kwamen ze bij elkaar en hadden praatavonden over vogels. En dan kwamen ze daar samen mee over vogels ging. Nou, de jeugd die ga je gewoon op de internet zoeken en die zie je alles op internet. Ja. Hoe moeilijk is het om zo'n vogel te kweken? Want ik zie natuurlijk prachtige kleuren, maar ik zou ze niet in elkaar kunnen houden. Hè? Dat klopt, dat varieert. Hè. Kijk, liefhebbers die hebben de vogels gewoon voor de liefhebberij om te kweken. En ja, we hebben gezelschapskooi in verschillende vogels. Maar je hebt ook mensen die hebben gewoon speciale vogels. Die een speciale soort en daar kweken ze mee. En daar hebben ze ook echt, daar wordt ook een kweekprogramma voor opgesteld. En daar hebben ze een stamboom en alles bij. En daar gaan ze mee verder. En daar houdt toch nog wel wat in. Daar is heel veel administratie. En zoeken en selecteren. Hoe is dat zo moeilijk om die vogels bij elkaar te vinden? Ja, dat is eigen beoordeling. En dan is veel met andere kwekers overleggen en met collega-kwekers die dezelfde soorten vogels hebben. En die gaan dan daar samen praten en bekijken. En die bekijken die vogels. En ja, zo wordt dat samengesteld, een koppel. Ja. Ik zie ook diverse prijzen hier hangen. Wat houdt het in? Nou, de prijzen, ja, daar krijgen we wel eens meer vragen over. De vogels, gestandaardiseerde vogels, gestandaardiseerd. Dat zijn vogels die worden gewoon bekeken op de vorm en het postuur van de vogel. En je hebt kleurknaris bijvoorbeeld, daar wordt echt op de kleuren gekeken. En ja, net als de tropen, daar wordt heel veel gekeken op het formaat en de kleuren, de conditie van de vogel. En daar worden ze op gekeurd. Je hebt die voorstelling niet alleen, want er doen een paar verenigingen meer mee, heb ik begrepen. Met 6 verenigingen zijn we bij elkaar en dat noemen we dan de Kleine Kring. En die doen om de 6 jaar doen wij bij elkaar de show houden. Dus die mensen die zenden dit jaar bij ons in en volgend jaar is het in Oorschot bijvoorbeeld. Dan gaan we met z'n allen naar Oorschot. Daar zit ook nog een beetje een prijs aan verbonden, een competitiestrijd. Want het gaat erover uit wie de 15 beste vogels zijn. Dus de 15 beste vogels per vereniging, die wordt kampioen van de Kleine Kring. En hoe is Best erin? Ja, ik zeg er niet voor niks natuurlijk. Deze was het 7e jaar dat wij dat hebben. Dus. De eerste? Ja, dat we de eerste zijn. Dus. Heb je ook reden om trots op te zijn? Ja. Nou, ik moet zeggen, Oorschot is wel meestal de grote concurrent van ons. Die had ook hier ook weer heel veel vogels ingezonden. Dat was natuurlijk niks mooier dan ons te verslaan hier op eigen grond. Maar dat is niet gelukt. We hebben 7 punten meer. Dus er worden die 15 beste vogels worden bij elkaar geteld. Wij hadden 1391 punten en hun 1384. Dus. Daar wou ik het over hebben, die keuring. Wie keurt dat? Dat is een keurmeestersteam is dat. Die zoeken wij uit. Die kunnen wij bespreken. Dat moet eigenlijk al 2 jaar van tevoren. Wij hebben nu al voor 2015 hebben wij al vast liggen. En die mensen die komen hier, daar wordt afgesproken. Die worden door de bond opgeleid, die mensen. Door de Nederlandse Bond van Vogelvrienden vinden. En die keuren die vogels, die komen hier donderdagsmorgens zijn ze nou geweest. Komen ze om 9 uur en beginnen ze te keuren en om 3:30 zijn ze klaar. Dan worden al die vogels die worden hier uit die zaal naar de keurtafels gebracht, naar de keurmeester. Dan worden één voor één worden die gekeurd en dan komt een keurbriefje bij en dat wordt weer aan de inzenders afgegeven. Ja. En het gaat voornamelijk om zeg maar. De waardering, de prijs, want is er iets mee te verdienen?
Nee, waarom misschien, maar we hebben een extra prijs, dat is een derbyprijs, dat is de gemeenteprijs, zeggen we ook wel. Dat is trouwens niet meer de gemeenteprijs, maar een derby, dat is de vogel die ring nummer 10 aan het. Alle vogels die geboren worden bij ons, die krijgen een ringschaan. En dan moet, als die net 7 dagen oud zijn. En als die ringen die zijn allemaal genummerd. Die hebben allemaal er een eigen kweeknummer hebben ze erop staan. Maar ze hebben ook een volgnummer erop staan. En wij zeggen altijd die ringnummer 10 hebt. En dat wordt hier dan ook ingeschreven. Dat is onderling van ons een competitie voor ringnummer 10. Wie de beste ringnummer 10 heeft, die krijgt die een beker. De derby. Dus... En dan hebben we ook nog de verenigingsprijs in deze dan. Maar anders hebben we dan ook nog het Bondskruis. En dat is de vogel, de beste vogel van heel de show. Dus wie hier de beste vogel in zit, die is hier echt kampioen. En dat is uiteraard weer iemand het best. Ja, het Bondskruis is altijd van de organiserende vereniging. Maar ja, dit is iemand het best. Ja, dat is Toon van der Rijden met een dikbek Sini. Dus ja. Dus, mooie hobby had. Ja. Ja, wij zijn daar dag en nacht mee bezig, kunnen we wel wat zeggen. Dus wij hebben ook heel veel plezier. We hebben ook een heel goede vereniging, we hebben goede leden. We werken allemaal goed mee. We hebben met de vogels ook heel goede vogels. Kwalitatief zijn ze ook heel goed. We spelen bij veel verenigingen mee. En ook eigenlijk altijd wel in de prijzen. Je kunt altijd wel in het groeien bij zien. Er staat altijd wel een blokje met prijswinnaars. Dus.